Het bedrijventerrein leidt aan de noordkant van Dokkum. Verschillende bedrijven hebben plannen voor uitbreiding of verduurzaming. Maar dat is boetennetbeheerder Liander rekenen. Ja, het is 2030, 2031. Kunnen we jullie waarschijnlijk aansluiten? Het te volle stroomnet zorgt er net alleen nog voor dat er geen nieuwe aansluitingen komen kunnen op het bedrijventerrein. Maar het zorgt er ook voor dat bestaande bedrijven problemen hebben met de verduurzaming. Wij gebruiken heel veel gas voor het verwarmen van de doeken om te zorgen dat de kleur op het doek blijft vastzitten. En dan verwarmen we de doeken voor tussen de 140 en 180 graden. Ja, je kunt je voorstellen, daar gebruiken we heel veel gas voor. En dat zouden we heel graag met infraroodbranders of met elektrische verwarming kunnen doen. Dat is ook al getest en dat kan. Maar ja, daardoor gaat onze energievraag op het elektranet ongeveer 4 keer 5. Je sturen we eigenlijk op een hopelijk toekomstige nieuwe bedrijfspunt. Dat ik eigenlijk van doel om hier te bouwen. En zijn nou sure, het is nu op dit moment nog leeg, maar mijn ambitie is om daar een nieuwe ponddeel te zetten. En toen waren we echt verrast dat we pas in 2031 je stroom krijgen. En ja, dat weer een dikke teleurstelling. De bedrijven zelf denken dat de oplossing vrij simpel wezen kan. Maar 6 tot 10 wiemoeders hier op het industrieterrein kunnen ze hunzelf verslaan redden met groene stroom. Wij denken dat dit een hele mooie oplossing is. En voor u Dokkum, wij juisten het uiteindelijk net. En we hebben heel hard een oplossing nodig, in ieder geval een oplossingsroute nodig, om te kijken hoe we met z'n allen dan de komende jaren doorkomen. Ja, ik hoop dat de provincie direct aan die shirt. Provinciale steden boegt in maand over de omjouwingsvisie.